We can sign already? Yes. Ze kunnen al tekenen. Stuur ik straks. Is dat wel Ost? Is that the official sign? Excuse me. Yes. Is that the official sign? Sorry? Is that the official sign? Ja. Okay, defensive, okay? Shit paper. Let's go full gas in your Ich muss noch kurz den Weg abmachen. Ik ben helemaal op de stal achter en nu blijkt hier op de stal. Ja, ja, ik zit onderaan. Ja. Nog sneller dan vooruit. Ja, ja. No, it's not whether. I quite know whether That's like, that's so good. Was je bike? Was je bike? Not with me. 165. 164. Lucas, weet je die waar kunnen naar oben gaan? Ein Team staat. Was je bike? I charged it for full night and it was 14. You know, my battery died broke. Really? Yeah, I have the battery for my camera. Maybe I'll. Könnt ihr noch bitte den Namen schreien? Was bin ich? Wohin gehen wir, Jungs? Campers runter. Da wo Lukas anstand. Stoßen,
nee, Hoofdstad. Kan niet schakelen, in een GT. Natuurlijk wel, dat is heel goed. Jij zit lekker aan die klootbel. Nou. Zwarte is net maar jij hebt daar allemaal nalopen. Jij hebt hem al af. Hij had je hoort wat hem kunnen normaal? Jij hier? Ik had hem al. Ik wil lekker op de Ja, dat klopt. Geen niet. Heb je allemaal helemaal uitgestuurd? 175. Zo, wat een handtekening. Ik mag een tijd voor. Ja, prima joh. Dat is verbeterd schrijven. Zo, hij is wel een mooi krabbetje. Ik kan beter. Rood van de stoep. Maar nu wel lekker, dat is een stukje. Ja, DCB hè? Ja, wat voor mij ook. Ik weet het niet. Eén niks. Net veranderen dit. Ja, dat is twee. Dat is goed. Ja. Ja, maar dat is wel. Dat was het. Maar jij maar regelen. Moet het weer... 23, of nee 25, sorry. Hier. En nummer 24. Moeten we naar die hal of hier? Number 26. Is het toch een wachtopzoek opstellen dan? Wacht maar even rijden. Dit is toch klaar. Ik ga wel die afdaling nog even verkennen voor de zekerheid. It's on your leg, Graham. Graham. Or Aubrey. What's on your leg? 75. Hey, hey! What? You have like Nash in the back of your right. What should I do? Just grab it. Ja, 95. Als jullie dan even onder het bos gaan staan. Ah, joh, voor de foto. We zitten gewoon een wedstrijd, joh, laat die foto's. Ja. Ja, maar dat gebeurt toch van nu? En zo gaat hij. Wil je wachten op de foto? Ja. Nou, eigenlijk niet. Doe niet zo flauw. 91.
die sokken. Een SpongeBob koffie. Echt dik. We moeten nog wel weer in de staat rekenen dat we de laatste auto hebben. Ja. Ik dacht dat wij de laatste auto zijn. Ja, het is een wonder. De vorm is ver te zoeken bij de pedalaars. Ja, maar wij hebben dat laatste. Could be that the jury says. Laden was wel hard, hè? Laden was echt hard. Eén keer net zelf.